Nou, aan het begin van het jaar lag er al een clip op de plank dat jij op het strand zat. Ja, klopt. Ik wilde hem in juli, verleden jaar al uitbrengen. Maar door allerlei omstandigheden werd het augustus, september. Nou, toen zeiden we van laten we hem maar leggen. In de hoop dat het net zo goed uitvalt. Nou ja, het weer zit mee en uiteindelijk is hij, ik denk beter gevallen als dat ik hem verleden jaar zou brengen. Mensen noemen het wel een beetje een oorwormpje. Oftewel, de eerste keer denk je, nou, een rare plaat. En de tweede keer denk je, hij is leuk. Ja, ik moet zeggen, ik ben blij dat ze zo denken, want dat gaat helemaal goed. Diverse forums, daar zeggen ze de zomerhit van 2014. Ja, dat is geweldig om mee te maken natuurlijk weer. Dat legt wel een druk op je schouders. Nee, eigenlijk niet. Nee, het is toch afhankelijk van de mensen. Ik kan er toch niks aan veranderen. Wordt het de zomerhit, dan is het mooi. En wordt het er niet, ja, dan heb je het ook niet in de hand. Maar dit is natuurlijk al geweldig. Hè. Je staat weer voor de camera, je staat hier weer. En denk je, ach die jongens, dat pak je toch maar weer mee. In al die jaren blijft het leuk. Ja, mijn eerste single kwam in 86 uit. Is 28 jaar, wel met wat tussenposes. Maar alles bij elkaar meer dan 25 jaar. Ja, ik vind het nog steeds leuk. En dit zijn dan de krenten in de pap, hè, wat je dan even meepakt. Je ziet iedereen weer. Maar ja, je moet het leuk blijven vinden. Dat mis ik wel eens bij anderen. Dat ze echt alleen voor de centen staan te zingen. Dat is jammer. Je moet het leuk vinden. En ik vind het nog steeds leuk. Ik haal ook voor mij eigen, ik haal de krenten uit de pap. Je staat niet overal. Want ja, je hoeft niet per se. En dat is het voordeel. Ik vind het leuk dat je leuke dingen kan doen. Het leven is veel te kort. Ik heb zat mensen verloren in de korte tijd. Mijn broer 2 jaar geleden. Die was pas 50. En dan denk ik, ja, dan moet je toch een beetje gaan opletten. En echt genieten. En dat doe ik met mijn vrouw en kinderen. En een kleinzoon erbij. Nou, dan is het alleen maar super. Nou, dat betekent voor jou waarschijnlijk deze zomer niet al te hard werken en gewoon lekker vakantie vieren. Nou, we gaan in ieder geval wel met vakantie. Maar ja, dat doen we maar in het naseizoen, dan gaan we maar op vakantie. Want ja, de kinderen zitten ook met werk en die zitten aan de bouwvak en dat soort dingen vast. En ja, dan ontkom je daar niet aan.